Weer verloren. Maar dit is ook veel te klein. Dit kan toch veel beter? Jongens, welkom weer een nieuwe video op mijn kanaal. Vandaag gaan we iets supercools doen. We gaan namelijk onze eigen airhockeytafel maken. En ja, meer heb ik niet te zeggen. Dus, tot zo. Hoe werkt zo'n airhockeytafel nou eigenlijk? Nou, het is eigenlijk best wel simpel. Hier heb je een ventilatortje. Die wordt aangedreven door deze batterij. Ik zet hem nu aan. Dit is een bodem. Nou, dit is zeg maar een houten plank. En hier zo is een houten plank. En dan, daar zit een beetje ruimte tussen. En die ventilator die zuigt allemaal lucht hier tussen die ruimte. En dan zijn de gaatjes hier. Door de druk spuiten die dus een beetje lucht uit. En als je dan de puck erop legt, dan gaat de puck zeg maar heel makkelijk heen en weer. En dat komt omdat de puck dan zweeft op de lucht. Dus zo werkt een airhockeytafel. Let's start building. Voor de bovenkant gebruiken we hardboard. We tekenen aan de onderkant van de plank die aan de bovenkant komt. Want anders dan ga je de lijntjes zien op de bovenkant. De andere kant is gewoon super glad. Dus daar kan je makkelijk op airhockeyen. En wat we dan gaan doen is, we gaan iedere 2,5 centimeter stipjes zetten. Dus daar moeten de gaatjes komen. Maar er komt een 2,5 centimeter lange balk omheen. En daar maken we 3 centimeter van. Dus dan gaan we vanaf 3 centimeter een 2,5 centimeter zetten. Dus dat is dan 5,5. Hier. Dat doen we ook aan de andere kant. Dan gebruiken we deze lange ijzeren balk. Klemmen we die even vast. En dan kijken we even of die hier goed uitgelijnd zit. En dan gaan we nu één lang dun lijntje trekken. Oké, het eerste lijntje staat. Wat we nu gaan doen is, we doen hetzelfde. Maar dan maken we hem nu verticaal in de plaats horizontaal. Dus nemen we weer 3 centimeter plus 2,5, dus 5,5. Doen we hetzelfde aan deze kant hier. Pakken we weer de grote balk. Zetten we hem weer even aan deze kant vast. Zo, hij zit hier heel goed uitgelijnd. Kijken we even hier. Zo, nu staat hij goed uitgelijnd. Houd ik hem even beet. Zo. En dan ga ik nu zeggen waarom we dit doen. Dit doen we namelijk om op alle punten waar de lijn zichzelf elkaar kruist. Dus dat is in dit geval, oh, hij is niet meer zo duidelijk zichtbaar. Hier. En op al die punten waar de lijn zichzelf kruist, moeten we een gaatje boren. Dus dan gaan we nu nog heel veel lijnen zetten. Later. The next day. Dag 2. Ik had bij nader inzien toch besloten om de lijntjes aan de andere kant te zetten. Want als je gaat boren en je boort aan de andere kant, dan komt er allemaal hout hier zo te liggen. Dus ik heb aan de andere kant het hele raster getekend. En ja, gaan we nu boren. Komen jullie mee naar de garage? Oké, ik heb 1,5 millimeter boortjes. En ik heb er voor de zekerheid 10 gekocht, want er gaan er vast wel wat breken. En ik moet er zo meteen nog 1000 boren. Eventually. Nog maar 5. En de laatste. Yes. Oké, wat we nu gaan doen is, ik heb hier een balk. En die komt zo aan de onderkant, hiervan zo. En die moeten we nu even aftekenen. En dan gaan we op maat afzagen. En dan doen we dan nog een keer.
precies. En dan nu nog eentje voor de andere kant. Oké, ik heb de 2 lange balken gemaakt. En dan gaan we nu de korte balk maken die hier moet. Maar ik moet er wel op letten dat de 2 lange balken, dus deze kleine blokjes hier, eraf gaan. Dus dat heb ik even afgetekend net. En dan gaan we het nu weer afzagen. En wij hebben zo te zien een nieuwe zaag nodig. En dan moeten we dit nu nog een keer doen. Oké, alle balkjes zijn nu gezaagd. Dan moeten we ze nu nog even gaan schuren. En daarna kunnen we ze op de grote plank gaan lijmen. Wat we nu gaan doen is, we hebben alle planken gezaagd en geboord. Dus dan gaan we nu de houtlijm erop doen. Ik doe het een beetje in een zigzagpatroon. Dan wordt de lijm best wel goed verdeeld. Zo, en dan gaan we nu de plank omdraaien. En dan nu de lijmklemmen erop. En dan moeten we dit helemaal rondom doen. The next day. Oké, ik heb alle planken gelijmd. Ook hier rondom heb ik nog even een beetje lijm toegevoegd. Gaan we nu de laatste paar lijmklemmen eraf halen. En dan moeten we nu blokjes gaan zagen om hier zo tussen te doen. Omdat als we gaan spelen gaat het bord natuurlijk inzakken. Want het is een beetje zacht. Dus om de paar centimeter komen wat blokjes. Zodat het bord niet gaat inzakken. Dan gaan we nu de blokjes zagen. Ik doe ze denk ik een beetje 1,5 centimeter dik. Want ze hoeven niet heel dik te zijn. We gebruiken trouwens dezelfde plank. Want die zijn even dik als de plank die hier omheen zitten. Dus dan leggen we ze schuin neer. Zo, dat is het eerste blokje. Nu nog, ik denk iets van 20 meer. Oké, ik heb alle blokjes een beetje verdeeld. Dan gaan we ze nu allemaal lijmen. En zorg er natuurlijk voor dat de lijm niet op de gaatjes komt. Want dan raken de gaatjes verstopt. Zo, en dan nu nog alle andere blokjes. De blokjes zijn nu vast gelijmd. Dan gaan we nu het gat boren. Want we moeten natuurlijk in deze houten plank hier, dit wordt trouwens de onderkant, een groot gat boren voor de ventilator die daar zo onder komt. Dus dat gaan we dan nu doen. Moeten we eerst even het midden zoeken. Dus dan leggen we de plank even hier neer zo. Pakken we deze lange plank. Zo, en dan tekenen we hier een beetje. Zo. En dan doen we hetzelfde zo. Dan tekenen we zo. En dan is dit hier het midden. Dan gaan we nu de ventilator vastmaken. We leggen hem ongeveer een beetje in het midden. Zo, ligt wel goed zo. En omdat ik natuurlijk als gewoonlijk weer te lui ben om mijn passer te pakken, doen we het gewoon even zo. Zo. En dan moeten we hier zo omheen met de elektrische figuurzaag een gat gaan maken. Het min of meer ronde gat is gezaagd. Dan gaan we nu kijken of de ventilator goed past. Ja, dat ziet er goed uit. Oké, dan gaan we nu zonder te verschuiven de 4 gaatjes boren. Dat is 4. En dan gaan we nu de ventilator vastschroeven. The best
best piece of advice I have for someone trying to succeed in the film industry or any creative space is if you're doing what everyone else is doing, you're doing it wrong.